De fietsrekken bij de squallen binnen haast leeg, maar in de klaslokalen zitten een aantal leerlingen fanatiek te studeren. Ik ben een cirkeldiagramma aan het opstellen zodat ik kan zien hoeveel winkels van alle winkels in het winkelcentrum eten verkopen. Hoeveel zit je hier? Van 9:30 tot 15:30. 4 dagen. Ja. Nou is het variësvakantie, supermooi waarboeten. Waarom zit je hier cirkeldiagrammen op te stellen? Omdat ik anders niet overga aan het eind van het jaar. En als ik niet overga aan het eind van het jaar, dan mag ik hier niet meer naar school. Hoe belangrijk is het voor jou om hier te zitten? Ja, best wel belangrijk, want als ik dit niet haal, dan ga ik niet over. De maaitijdssquallen is dus een proef. De lessen zijn voor de leerlingen vergees en worden betellen met subsidie uit Den Haag. Lessen volg je in de vakantie is net nee. De simmersquallen bestaat al wat langer in Friesland. Nevens de squaldirecteur had het lesjaan in deze weken een groot voordeel. De zomerschool is echt, dan is al gebleken dat de leerling zeg maar, niet kan overgaan naar het volgende jaar. En krijgt die extra stof aangeboden om alsnog zeg maar, zijn overgang voor elkaar te krijgen in de zomervakantie. En wij denken met de lenteschool dat leerlingen ook niet alleen voor dit vak een extra ondersteuning krijgen, maar ook zien dat als ik nou een paar dagen extra inzet voor het vak, dat het een extra stimulans is om ook zeg maar, andere vakken goed op te pakken. En dat het ook effect heeft voor de komende periode tot aan de zomervakantie. De rest van de klasse is boeten om het genieten van het mooie waar. En daarom is het zo uitentroch best dreig om de discipline op te brengen voor het squalwerk. Het blijft wiskunde, dus het is niet leuk om te doen. En ja, als dingen niet leuk zijn om te doen, dan doe ik ze liever niet. Dus dan ben ik ook minder gedisciplineerd om ze te gaan doen. Maar je zit hier wel. Ja, ik zit hier wel. Ik zit er ook, natuurlijk ook voor mezelf en niet voor een ander. En daar dat moet je gewoon in je achterhoofd houden. Als de proef van de maaitijdssquallen een succes is, kiet Simon Vestijk er in de toekomst mee terug.